170 jaar geleden werden de deuren van Aremberg voorzichtig op een kier gezet. Dit gebouw was toen een feestzaal waar de elite het goudgerande glas hief om zichzelf te vieren. Nu is het goud gesmolten, zijn de glazen stuk, staan de deuren wagenwijd. De scharnieren zijn losgeschroefd, de deurklinken uit het hout geduwd. De vensters vallen naar beneden. We schuiven alle requisieten van het toneel, we vouwen onze telescopische tribune dicht. Door de geopende ramen valt het eerste licht en aan de luchtlijn breekt een toekomst open. Kijk eens hoeveel plek we kunnen maken, zeggen we dan. Wij slopen het voetstuk en de maatstaf, wij vieren plankenkoorts en premières. Wij vieren de gevestigde namen en wij vieren het jong geweld dat met nieuw geluid schaamteloos tijdperken uit elkaar trekt. Geen excuus, geen spijt. Al wat goed is, wordt hier geboren, want wij verlaten de betreden paden, de aangelegde spoorwegen, dwars door verse omgewoelde grond, waar anderen zeggen dat het te zwak is om er te kunnen bouwen. Daar leggen wij onze fundering. Wij willen opnieuw gevonden worden, daarom zoeken we. We vinden. We vinden taal en talent, verhalen, stemmen en scenario's. Een schat aan schaterlachschuilter in de wereld en hoe dit allemaal toch in onze stad wil huizen. Vermenigvuldig, deel en vertak, tot er dan zoveel mensen zijn dat er geen ruimte meer is in onze foyers waar we elkaar alleen maar goede dagen wensen. Maar dat wij de ruimte zijn, zeggen we dan. Het is feest, de uitnodigingskaarten zijn verstuurd, kom zoals je bent, word hier wie je wil zijn. No dress code, geen adresregels op het ongelijnde papier, want wij kleuren niet binnen, niet buiten de lijntjes. Wij kleuren in rode blossen op appelwangen, in pigmentgevlochte kroonkruinen door melanine gedragen gezichten, wij kleuren in de tinten van deze stad waar parken en verkeerslichten altijd groen zijn, maar er geen doden vallen waar de punten kruisen omdat we zo graag botsen, onze knieën schrapen, onze harten schaven, uit onze kleren barsten, bloed en botten binnen huid bewaren omdat we zo graag preken om te bouwen. Hier hoog, boven bergs, vat de lucht vlam, verlicht stadslicht sterrenstelsels, fluorescerende glow in the dark stickers op. Knipperende straatlantaarns. Deze stad groeit, gloeit, alsof we met z'n allen tegelijk koorts maken. Het is hier heet, zeggen we dan. Dus gaan we staan op de balken van het hemeldak en kijken naar de luchtlijn, waar de toekomst nog altijd openbreekt.